Oké. Oké, Koepen uit en splijt, oké. Kijk je wacht ze uit, staan zo'n toe. Kijk dus kijk vies stoppers, buntu kwaai laat wat ze skat bundes op en af en ik zeg gaat zo'n toe. Real, als je fakje, je laat voor me gipat, ik zie niet, but I'll take it. Als take it, live it step by step. Die stoppers is big met een warme trick. Die trick met de drop, maar kussen is een blik. Ons drop net hits op iets, dropping mus. Ons is jong, battles, niet zoeken levels. Ons is zona battles, niet zo standards. STB, ja, ons is zijn winners. Zo zijn het op en op in ons ritje top. De light die blauw in het jam zijn kop. Ons vat als ze laat van zijn oors dop. En ze krijgt ook uit en ik ging met op. Wordt het, nou kan je mociaal zien dat die stoppen zat op. In ons ritje top. Oké, nou krijg je zijtes, opbijters. Padijters, atiendas, nos pijters. Van hij praat van vis en hij praat van zapotes. Hij praat nou van goed en hij praat van de greatest. Ko praat zijn stoppers, hij fiets en wie greatest. Veel waar hij haters, cause we are the greatest. Oké. Oké, right. Koepen uit en splijt, oké, right. Kijk je wacht ze uit, staan zo'n toe. Kijk dus kijk vies stoppers, buntu kwaai laat wat ze skat bundes op en af en ik zeg gaat zo'n toe. Brutale website, brutale website, brutale website. Kijk je wacht ze uit, staan zo'n toe. Kijk dus kijk vies stoppers, buntu kwaai laat wat ze skat bundes op en af en ik zeg gaat zo'n toe. Oké. Ja, kan hit wat ons droppen sa bingo. Is die biblie een toppen 6 winners. Ze kan praten ze wat ze gaat eten. Als ik stop en dan please je balika. Is die bios maar kom ja ik zie ma. Ga vragen met jouw grima. Ga vragen met jouw grandpa. Alla,